What's up? Oh, wow. What's up? Coming live voor de 102.19. Triple one vat nou de. Jullie weten ons is Jesse zo man. Hey, vandaag gaat ik veel net een beetje met Johnny samenvat. En veel lekker wees man. Zo, als ik net, ik ga vandaag op een keertje. Ik zit met mijn mensen, met mijn familie. Zo, ik weet zo net wie jullie, was nou klaar, lekkere braai, lekkere eten en goed. Zo, als het man doen die zo. Alweer. Is nog met je nieuws. Goede mensen man, zeg alweer goede mensen manier. Alweer. Oh, choppa bikini. We gaan pa. Kijk. Lekker. Moet wat? Ja, choppa zaman kisim tu. Choppa zaman kisim. Sorry. Nog een keer. Alweer. Is nooit een hier. Wat zijn die mannen lekker. iPhone. Oh, dopa. Zijn die mannen lekker. Dit is de vlog. Alweer man. Guys, die man is rustig. Die man chill. Alweer bro. Als ik mensen horen Alweer. Wat moet ik zeggen voor die dag? Nee, nog een. Nog een slaap, maar die is mijn intro. Alweer. Alweer. Dat is IG. Intro. Die water of the day is naks vandaag. Oh, zit hij? Jezus. Water, je maakt die fouten niet. Mami, alright. Zeg, ja, mijn kant. Vandaag is aan met Emilicia. Zeg even mij, hoe was jouw fantasmagorische Christmas? Nee, dat was duidelijk, dat was op mij toch al. Alweer. Ik ga met Jack, zeg even mij, hoe was die Christmas? Jack is een leer, ook niks van leen is. Jullie moeten één ding aangenemen. Vandaag was een moorse dag. Alweer. Ik ga samen met Marco. Marco, zeg even mij, hoe was die Christmas, man? Zover. IJsdag, alle ijsdags. Geef je ijsdag. Stop. Ja, dat je gaat buiten. Alweer. Zo ja, ik tel een beetje zo bij de plaats mensen. Ik heb het in kajuitjes en zo aan dus. Maar verder aan kijk jullie ik zal ik als bij de mensen, familie lekker dingen. Zo ja op je oomlik te lekker Christmas en gaat lekker geniet met lekker de Johnny squai en al die goed. Die mensen is verschrikkelijk moe. Ja, jullie. Dat die mensen doen. Ja, mami, dat is die mensen, al die mensen. Die mensen is verschrikkelijk moe. Zo ja, dat is nice. Oh ja, maar anyways. Ja, ik is nou klaar. Je met die ding. Ik hoop jullie dit vlog genieten. Ik hoop jullie het alles genieten om te kunnen zien wat ik ga doen voor dit dag. Het was lekker, was great op die plaats. Samen met de familie. Het was die mensen, dat was goed. Maar oké, dan kom ik op zo. Ja, dat was lekker, was great, jelle. Baie dankie voor de journey, dankie voor jullie samen. Kijk altijd meer goed voor het kijk. En maar voor die zoon. Ik waardeer het baie. Jullie is ook rechtelijk lekker mensen, nee? Alweer.